Dit is hem dan. Een van de jongens C1 in de oude Veen. Fastlijn op een speciale wieldcamera van het Frieske Geer. Sip Veenstra volgt de vogels om man en zucht dat ze heel tijd grutter worden. Ze zijn eigenlijk wel volgroeid. Hè? Ze hebben al wel een spanwijdte van 22 schat ik in. En ze zal een trein heel 4 kilo wegen. En ze zijn even groter dan ouders. Dat is juist ook wel zo'n ijsmokkevlin. Ze liet je krijg een beetje litser, denk ik. Het nest van de C1 wie een skoft via camera te volgen op de website van het Frieske Geer. De vogels zitten daar nog heel tijd, maar Heging de Beem is op beeld net meer een soort te zien. Ze hebben de camera er wat onder schieten. Daar zit daar gewoon een stukje plamuur op, zeg maar. Dus wij konden dan een heel iets stukje zien maken. Op een gegeven moment, dan ruimt het nog een beetje en dan roept het wat uit. En door een gegeven moment hebben we maar besloten dat te stoppen. Het blauwe de jong hier ek of vliegen die op een gegeven moment uit? Nou, deze jongen die bloeien je nou wel even hangen in de omgeving van het nest. Dus ze gaan wel steeds verder, maar dat is mooi. En ik verwacht je nog wel dat je wel minstens 4 maanden al wat bloeien in de buurt van de ouders. Maar het kan ik wel wijzen dat ze nog wel niet hier bloeien. Als er maar genoeg fretten is, dan is de concurrentie ook net groot. Als er heel weinig fretten is, dan willen ze wel fut jagen, maar er is zat. Gewozen en alles, dus, en visk. De komende tijd zal de C1-familie nog wel in de oude Veen blijven. Van Veenstra is het nog heel tijd bijzonder als hij de vogels in het gebied zien komt. Nou, dat is ook prachtig mooi. Hè? En ik voor de meesten die dat zien kennen, daarvoor gaat het dus om. Hè? Dat iedereen ervan genieten kan, op gepaste afstand. Dus voor een camera is dat natuurlijk helemaal mooi. Daar gaat het dus om.